Oppositie ontevreden met gang van zaken. Het is vandaag 23 februari. Dit is het Pelemaasjournaal. De oppositie is ontevreden over de gang van zaken in de gemeenteraad van de afgelopen tijd. Bij een aantal dossiers voelen zij zich niet serieus genomen en weinig geïnformeerd. De fractievoorzitters van de oppositiepartijen Inventief, PP2 en VVD zijn tamelijk gefrustreerd over de manier waarop de afgelopen tijd voorstellen in de gemeenteraad worden behandeld. Dossiers worden volgens de partijen snel afgehandeld, waarbij er weinig ruimte is voor vragen en transparantie. Maar waarbij het wel gaat om zeer grote bedragen. Nou, we weten allemaal dat we zuinig aan moeten doen. Dat heeft het college ons ook allemaal verteld, ook de burger buiten. En dan vervolgens zie je gewoon naar allerlei projecten, allerlei onderwerpen geld verdampen. Je ziet hier wordt een ton naartoe geschoven en daar, zonder dat je eigenlijk precies weet waarom het nou gebeurt. En daar raken wij toch wel als oppositie wat gefrustreerd over. Waar in ieder geval bij ons, of bij mij in ieder geval heel erg een ergernis zit, is in het feit dat je gezien wordt eigenlijk bijna een beetje als een zure partij die nee stemt tegen misschien wel hele goede voorstellen. Maar dat het meer is dat wij nee moeten stemmen, omdat we niet ja kunnen zeggen. Gewoon omdat informatie ontbreekt, omdat we geen cijfers krijgen, vragen die gesteld zijn worden niet beantwoord. Kijk, en ik moet natuurlijk wel verantwoorden waar ik voor sta, waarom ik ja tegen iets zeg, waarom ik geld uitgeef en ja tegen zeg. Maar als daar geen onderbouwing achter zit, kan ik dat niet. Met name de gang van zaken van twee grote dossiers hebben tot ergernis geleid bij de oppositie. Het eerste onderwerp is het dossier rondom de afgeblazen sporthal. Nadat het besluit om een sporthal te bouwen werd teruggedraaid, kwam het voorstel in de raad om een schadevergoeding van een ton aan de sportstichting De Heesakker te geven. De oppositiepartijen stemden wegens gebrek aan informatie tegen dit voorstel. De schadevergoeding is niet onderbouwd. Er is geen extern juridisch advies ingewonnen waarom nou precies die ton betaald moet worden. Dus we hebben gewoon het gevoel, er is iets geregeld omdat er iets geregeld moet worden. Nou, als je dat niet goed onderbouwt, niet transparant brengt, ja, dan kunnen wij daar niet met meegaan. En dan moet je daar het college in die manier, in dit geval helaas met een motie van afkeuring, moet je daarmee confronteren. Het vervelende is dat je eigenlijk ook niet alles over kunt zeggen. Er is in een besloten presidium zijn een aantal dingen gevraagd aan ons, aan de fractievoorzitters. Er is ook informatie gegeven. Uiteindelijk is er een voorstel naar de raad gekomen. Alleen de informatie die daarin staat strookt niet met de informatie die wij in dat vertrouwelijke gesprek hebben gehad. Het probleem is dat je dat niet kunt bespreken, omdat dat inderdaad vertrouwelijk is. En ja, dan moet je ja of nee zeggen. En dit is weer zo'n voorbeeld. Een ander onderwerp waar de oppositiepartijen niet tevreden over zijn, is het besluit om een extra bedrag aan Glasweb Venray te geven. Nadat het minimumlimiet om te starten met de aanleg van glasvezel niet werd gehaald, klopte Glasweb aan bij de gemeente voor een extra bijdrage, zodat het limiet wel nog gehaald kon worden. Het college kwam met een voorstel om een extra bijdrage te geven van €80.000 voor een nieuwe campagne. De oppositiepartijen vinden Glasweb Venray een goed burgerinitiatief, maar zijn het niet eens met de extra bijdrage. Wederom vooral vanwege gebrek aan informatie. In één keer moest er €80.000 daar naartoe. Waarom? Waarom moet het €80.000 zijn? Hoeveel mensen zijn er nog nodig? Al die antwoorden kregen we niet en toch moest het per se erdoor gejast worden. Nou ja, en toen heeft ze gezegd van dan doen we maar €30.000 en dan komen we later nog wel eens een keer vertellen hoeveel mensen er nou eigenlijk nog nodig zijn en waar dat nou allemaal voor nodig is, al die gelden. En dan denk ik van ja, aan de ene kant wordt er voor €80.000 bespaard met een heel enorme bomenkap en aan de andere kant schuiven we het zomaar naar buiten. Het is niet transparant, er is niet onderbouwd waarom die €80.000 nodig zijn. Met andere woorden, zeg maar even ja tegen €80.000 en dat tegen de 800, dat we met elkaar dikke financiële problemen in deze gemeente hebben. De coalitie en oppositie hebben de afgelopen tijd een moeilijke verhouding, die steeds verder op scherp gezet lijkt te worden. De oppositie zou de politieke verstandhouding liever anders zien. We zouden het met z'n allen moeten doen. Gewoon transparante informatie, gedegen besluiten nemen. Dan kun je het ook uitleggen naar de burger waarom je iets wel of niet doet. Er is niets mis mee om eens een keer andere meerderheden in die raad te hebben. En nu is het heel krampachtig, niet samen doen, maar het zijn zij tegen wij. En dat is helemaal niet leuk politiek bedrijven.
Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het droog. Morgen is er kans op enkele buien met hagel en onweer. Er zijn ook lange droge perioden. Tijdens zonnige perioden wordt het maximaal 8 graden. Ik dank u voor het kijken en graag tot morgen.